van Twente, Bolthof. De dames 16 jaar en ouder. Dat is mijn dochter. Die wie? Die blonde. De groep Danielle. staat Oh ja, nee, dat onder is leiding van Danielle Stok. En ze dansen op muziek van diverse artiesten en het is een mix. Maar ik doe pas de eerste. Ik wens de dames heel veel succes. Ja, dat is ja, en zeker voor haar. Dankjewel dames van Twente Sittard.